De uitspraak van het gerechtshof in Den Haag kwam als een grote verrassing voor de Vlielanders. Bij 2 eerdere uitspraken hier Doeksen nog gelijk kregen. Maar ook giet de concurrentieslag dus nog even terug. Doeksen had onkundig dat het mogelijk budget dat is krast wordt in de tjenstverlening. En Vlieland wordt daar het slachtoffer van. Het gaat ons om ons eiland. Wat er op Skilge gebeurt is slim genoeg. Daar hebben ze natuurlijk EVT zei ik doe ik wel in dat gaat wat Doeksen lezen lid, maar EVT komt net bij ons langs. Ze zijn maar in boord en ze maken net naar rondje. De gevolgen van het skrassen van boten zullen voor Vlieland heel groot wezen. Dan gaan we eigenlijk weer terug in de tijd van waar we vorige keer ook bang voor waren. Dat op het moment dat er minder boten varen, minder toeristen naar het eiland komen. En minder toerisme, dus minder werkgelegenheid. Dus het zal de bevolking direct treffen. Nou ja, dit beschut maatschappelijke ontwrichting. En met name de squalbaan en de mensen die heen weer varen voor het werk, ambtenaren, alles, toeristen, dit ging gewoon net. Ook op Skilge binnen ze er net gereisd op. Als er niet voldoende afvaarten blijven, dan heb je een minder goede verbinding met het vasteland. En dat is toch de slagader voor het sociale en maatschappelijk leven. Denk aan ziekenhuisbezoek, wat je ook wil, familiebezoek. De strijd tussen Doeksen en EVT verdeelt het eilandbod en dat is min voor de sfeer. De meeste inwoners van Skilge willen net voor de camera reageren, omdat het zo gevoelig lijkt. De uitspraak maakt het dat er net beter op. Ja, het brengt ons geen goeds. Het duurt te lang, kost heel veel geld. Geld wat we misschien beter hadden kunnen besteden aan andere projecten op het eiland. Helaas gaat het op aan strijd en dat levert alleen verliezers op.